Ada S. is veroordeeld voor het net helpen van haar eerste man, doet hij op Stjerenlaai in het jaar 2004. Dat is strafbaar. Ze is ik veroordeeld voor moord op haar tweede man in Frensje in 2012, voor bronnenstichting in het huis van haar tweede partner in Brabant in 2013 en ik nog een keer voor het oplichten van de levensverzekering bij de deer van haar tweede man. Dat gaat om een bedrag van een paar ton en dat geldt, ze waarom betaal je met hem. Ekkel is er geen direct bewijs van de moord op haar tweede man. De rechter vindt de omstandigheden verdacht genoeg. Zo binnen de medicijn vonden in de massa in lichaam. In combinatie met het feit dat de verdachte daar heel kort voor zijn overlijden naar heeft gezocht op het internet. In combinatie met zoektermen als doodsoorzaak, overdosis en dergelijke. Het heeft ook te maken met de levensverzekering die heel kort van tevoren is afgesloten zonder dat hij ervan wist. Uit onderzoek van het Pieter Baan Centrum komt dat Ada S. een persoonlijkheidsstoornis had. Toch jouwt de rechter geen TBS, omdat het verbond tussen stoornis en dieren net te lezen is. Spietig vindt justitie. Dat is één aspect van de zaak. Los daarvan, en de HGD heeft zich daar corrupt letten. Ik al is die connectie er net, dan kan het nog wel betekenen dat mevrouw een gevaar voor de maatschappij vormt. En in die zin dus toch een TBS met dwangverpleging opleid worden moet. Ek de zoon van Ada S. hier liever TBS jongen. Dat betekent dat ze op dit moment over een jaar of 13 weer bij ons kan aanbellen. Dat is natuurlijk even, moet je weer eventjes over na gaan denken. Maar voor nu is dat een beetje voorbarig om daar conclusies over te trekken. Ja. Ik moet nu eerst mijn leven gewoon weer oppakken met mijn vrouw en 2 kinderen. Dat is voor nu al een uitdaging genoeg, maar ook reden om wat van het leven te maken. Ja.